gooi je blikjes niet op straat, maar in de vuilnisbak. En er zit statiegeld op. Als je het allemaal opspaart een heel jaar lang, heb je er op zich best een leuk bedrag voor. Ik ben meester Menno van basisschool Dingeloosbergs op Sint-Jan Steen. Ik heb in de afgelopen zomervakantie heel veel gewandeld. En wilde dat graag blijven doen in het nieuwe schooljaar. En ben daar toen in augustus mee begonnen. En onderweg zag ik heel veel blikjes liggen. Die ben ik gaan oprapen. En na 1 week ging ik de blikjes inleveren. En had toen iets van €7 opgehaald. Toen zei ik tegen de kinderen van nou, wat zou ik kunnen ophalen als ik dit een heel schooljaar zou doen? Nou, kinderen mochten dat op een briefje schrijven. En ja, zo gezegd, zo gedaan. Rond het midden van het schooljaar zat ik rond de €250. Toen mochten de kinderen opnieuw een papier invullen wat ze dan dachten dat ik op het einde van het schooljaar zou ophalen. Omdat ik van heel veel kinderen al hoorde van nou, je zit al helemaal boven mijn bedrag. Uiteindelijk was afgelopen maandag de uitslag bekend en is het uiteindelijk €606,75 geworden. Nou, aan het begin dacht ik van de actie, wat moet ik zelf met het geld, want ik heb het niet echt nodig. En toen bedacht ik van nou, ik ga kijken wie er het dichtst bij zit. Die krijgt een boekenbon van €20, van 15, 10 en de rest van de hele klas een boekenbon van €5.